zijn vandaag weer op pad en vandaag zijn we aangekomen in Paradise. Het park is 2 dagen geleden terug geopend voor een nieuw seizoen. Met een nieuwe toevoeging, Edenia, een grote tropische serre, de grootste van ter wereld. En dat gaan we vandaag voor de allereerste keer bezoeken. Nog een klein nieuwtje van Paradise. Vanaf vandaag, of vanaf dit seizoen, zijn ze nu 365 dagen per jaar geopend. En dat was voorheen niet het geval. We zijn juist binnen in het park en nu gaan we even op zoek naar het nieuwe gedeelte. Dat is denk ik daar ergens. Maar ik weet niet zo heel supergoed waar de ingang daarvan is. Ja, wij denken, als je het park binnenkomt, het eerste dat je ziet is een gebouw waar er een groot aquarium in zit. En dan is het naar links. Ja. Dus nu is het ook even zoeken waar dat de ingang juist is van Edenia. We moeten nog even denken hoe dat we het moeten uitspreken, maar het is Edenia. Oké, top. Ah, daar staat er een bord, Edenia. Ah, oké, het wijst zich vanzelf uit een beetje. Dus hier kan je binnen in het park en je moet deze weg volgen en ga nu zo proberen om naar die Edenia te gaan. En het staat hier al op de parkmap die al geüpdate is. En dit is de volledige parkmap, zoals je kunt zien. Wij zijn door deze vogelkooi gewandeld om zo bij Edenia aan te komen. Eigenlijk is dat niet nodig. Eigenlijk kan je ook gewoon via dit wandelpad zo hier tussen deze vogelkooi zo naar Edenia lopen. Maar de meeste mensen gebruiken precies de kortste weg en dat is door deze vogelkooi. Ja, ik heb het gevoel dat dat populaire weg gaat worden naar Edenia. Allee, daar gaan we binnen. Dus hoe kom je naar Edenia? Je moet een reservatie maken. Momenteel, ja. Ja, we hebben een jaarpas van Paradise. Maar toch moeten we ook een reservatie maken. En voor zo'n reservatie moet je €5 extra betalen. Voor mensen die geen jaarpas hebben, Dat is €7. is het €7. En met die reservatie krijg je ook een tijdslot. Dus we hebben een tijdslot Tussen 10 en 12 uur is ons tijdslot Ja. nu. Dus nu moeten wij naar binnen gaan tussen 10 en 12. Het ding is wel, eens dat je binnen bent, kan je zo lang blijven of dat je wilt. Dus het is niet dat je binnen 1 of 2 uur terug naar buiten moet. Zeker hier controleren? Hier gaan ze dat controleren. Ah ja, En oké. hier staat er een speciale poortjes om dat te doen. Dus ik vraag me af, als die reservaties tijdelijk gaan zijn, maar op het eerste zicht lijkt me dat eigenlijk iets die zal blijven. Anders zou er niet zo'n structuur gemaakt worden. Oké, onze tickets zijn juist gescand. Ik vind het op zich niet zo erg dat je moet iets betalen voor naar dat nieuw stuk te gaan. Ik vind het gewoon vervelend dat je het iedere keer moet doen. Ik zou liever hebben dat ze een nieuwe soort jaarpas maken waarvoor dat ze een extra vragen, inclusief in de jaarpas, om hier in Edenia binnen te gaan. Want als je nu komt met je jaarpas, neem je dat je 10 keer per jaar komt, moet je iedere 10 keer als je Edenia wil binnengaan, dat reserveren, dat extra betalen. En ook al zeg je, ik ben in het park en ik wil gewoon in Edenia 1 uur een keer doorwandelen of gewoon een keer passeren, dat gaat niet, je moet iedere keer €5 betalen. Dus ja, dat is wel een beetje ambetant. Dan kom je ook verschillende keer naar het park zonder extra te betalen. Dan loop je gewoon in het park en is er zo'n nieuwe attractie en dan kun je gewoon niet binnen. Dus dat vind ik wat vervelend. Ik zou liever hebben dat ze 2 soorten jaarpassen maken.
één jaarpas die gewoon toegang heeft tot het oude stuk park. En dan 1 jaarpas met het supplementje erbij voor Edenia, maar dat je gewoon binnen kunt wanneer dat je wilt. Even de mensen gevolgd en die zijn via die deur naar binnen gelopen. Dus we gaan ook een keer achter die deur gaan kijken. Ja, om de ingang te vinden. Want nu is er een Maar voor bots... hier ga je niet binnen. Ja. En dan is er hier een deur, maar er staat hier niet op dat... Ah, het is een deur en na een deur. Er hier een deur. Ja. Dus allemaal zelf zoeken. Interessant. Hier gaan nog toiletten zijn. Kluisjes. Lockers. Dan moet je dan niet doorlopen. Ah ja, wauw. Dus dit is de grootste tropische serre ter wereld. Het is hier niet koud, dus dat is ook wel leuk. 20 graden en mijn zonnebril begint al te bedampen. Dus kom je naar Indenia, moet je zeker ook niet zeggen van ik ga een hele dikke jas. Mensen lopen hier zelfs in t-shirt rond, zie ik, dus je moet geen dikke jas meebrengen. Ik heb een dikke trui aan van de Walt Disney Studios Park. Ik had beter iets anders aangedaan, maar buiten is het wel koud, want het is februari. Dus het is wel koud. Daar is er een infowijzer. Misschien een keer gaan daar kijken. Wat we allemaal kunnen zien. Als je zoekt welke richting dat je wilt uitgaan, het staat hier een aanbevolen route aan de richtingwijzers. Dus dat is misschien wel een handige tip als je hier voor de eerste keer komt. Gewoon de routes te volgen. Ja, dus we zijn hier in Edenia. Het eerste dat mij opvalt, het is open, maar het is nog niet helemaal klaar. Want zoals je hier kunt zien, is er hier water, maar dat water is heel laag. Maar dat zou moeten een soort lazy river worden van een waterpark die momenteel nog in aanbouw is. Als we daar kijken, zien we daar nog een hele hal die precies in constructie is. En ik denk, ik ben niet zeker, maar ik denk dat dat het waterpark zal zijn die dan met dit gat in de muur verbonden is met hier het stuk waar dat wij staan en dat dat één grote lazy river is. Want hier zien we precies ook een trap, daar in dat gat zie je een trap. Daar in dat gat, ja. En dan de mensen waarschijnlijk in en uit de lazy river gaan kunnen. En die lazy river loopt eigenlijk door heel dit Edenia. Dus ik heb ook de indruk, ja, Edenia is open sinds 2 dagen, maar dat ook precies nog niet allemaal afgewerkt. Dus je ziet hier heel veel bekabelingen liggen, elektrische kabels hier overal. Het is daar ook rond. een lift met nog een veiligheidstouw. Dus ja, het is open, maar het is precies nog, ja, ik ga niet zeggen een bouwwerk, dat is het ook niet, maar het is ook nog helemaal niet volledig afgewerkt. Het zijn ook nog dieren die moeten toekomen als ik mij niet Er zijn vergis. bepaalde dieren die nog niet aanwezig zijn. Het is hier ook heel stil. Er geen muziek, ik hoor niet echt muziek, Ja, hè, maar ja. misschien is dat in verschillende areas wel. Ja, dat weet ik niet. Het is ook een beetje zoeken. Hier zijn denk ik zo van die huisjes waar je kunt verblijven, want je kunt hier ook slapen. Er zijn hier huisjes en er zijn denk ik nog huisjes eronder. Kijk, daar, daar is er ook nog een deur. Hier is er een deur, dat zijn 2 huisjes boven elkaar met een ander zicht. Het is wel redelijk duur om hier te verblijven. Ik had gekeken om te reserveren, maar ik kwam aan een goede 750 euro voor 1 nacht. Ja, dat is wel een beetje aan de dure kant. En een keer kijken we dan die huisjes naar kijken. Tegelijk met een balkon, maar het zit gelijk, het is een beetje afgeschermd. Ja, dat is waarschijnlijk, die net is waarschijnlijk omdat er geen dieren op die terrassen zouden kunnen en dan de mensen ook niet in dat water zouden kunnen vallen waarschijnlijk. Ja, voor veiligheid. Dus ofwel heb je hier een huisje met een terras, met een zicht, ja het is wel een beetje zicht precies vanuit een kooi, op dieren dat ik momenteel niet zie. Ja, ik heb nog niet één beest Ik gezien, heb nog maar niet ja, één beest gezien, ik ook niet. Maar ja, een keer goed moeten kijken. En oftewel heb je het huisje eronder en dan heb je zo wat zicht. Dan zit je zo half in en boven dat water. Dus ik weet niet als er hier iets in dat water moet zitten, want voorlopig zie ik hier ook niks. Geen vis, niks. Dus ik weet niet waar al de beesten zitten, waar ze waarschijnlijk nog moeten ontdekken, ofwel slapen ze nog. Of ja, of misschien hebben de beesten Ah, geen... ik zie er eentje.
Het is ja. wel lekker. Ah, een klein Nee. eilpaard. Oh, wat koddig. Ja. Ik dacht even dat de beesten geen reservatie hadden voor Edenia binnen te komen. Maar ze zijn hier toch. Ah, kijk, wat leuk hè. Oh, ga ik even met mijn telefoon filmen Ja. van dichterbij. Oké, we zijn hier nog even tussen die andere huisjes aan het kijken, maar opnieuw, ja. Ik wil niet negatief klinken, maar ik zie het toch niet. Behalve één vlinder die hier zo even de weg kwijt is, zie ik er toch heel weinig tot geen dieren. Ofwel zitten ze allemaal aan de andere kant, of hebben ze misschien ergens juist eten gegeven, dat ze allemaal op één plaats zitten. Maar zover of dat ik hier voor het moment kan kijken, zie ik hier niet één dier. Allemaal water, allemaal plaatjes om te wandelen. Je ziet hier touwen, wat dat er beesten, apen waarschijnlijk. Maar nergens is er hier één dier te bezien. Dus hopelijk zien we wat meer dieren. Anders staan precies wel veel mensen daar op die brug. Die brug. Op dat verhoog. Dus waarschijnlijk zitten de dieren misschien aan de andere kant. Er is hier ook een hele grote, dat moet wel leuk zijn van boven, die hele grote, hoge, vooral hangbrug. Daar gaan we straks ook wel een keer op. Ik ga een beetje schrikken als ik er naar kijk. Ja, het is hoger dan je dacht. Hè? Ja. Dus misschien zien we van op die hoogte wel wat meer dieren, want op het ogenblik, ja, het is heel mooi, het is natuur, het is decor, maar heel weinig dieren. Ja. Ook juist krokodillen gezien als beesten, dus toch al iets gezien. We beginnen hier en daar een dier te bespeuren. Ja, jammer genoeg hier waar wij nu staan, zitten er nog geen dieren. Want Coming soon, hè? Ja, daar staat er een bordje op van coming soon. Dus we gaan nog sowieso nog een keer moeten terugkomen. En nog een keer 5 euro betalen. Moeten betalen om eigenlijk te zien als het helemaal klaar is. Maar ja. Hier zie je ook duidelijk waar dat de Lazy River van het toekomstige waterpark zal passeren. Hier achter dat glas. Maar je ziet sowieso dat het water, de kleur van het water een klein beetje verschilt met het water waar dan de dieren in zitten. Dus hier tussen zouden er dan bootjes of opblaasbanden moeten passeren met gasten op die vandaar achteraan van het waterpark komen. En we hebben gezien dat die hier onder die brug gaan. En dat zij dan aan die kant uitkomen, waarschijnlijk naast de krokodillen of die alligators. Maar hier zit er opnieuw een scheiding, waar dat die banden waarschijnlijk dan zo verder op het water varen. Dus ja, dat is toch wel iets uniek. Daaronder kan je gelijk ook naar de krokodillen gaan kijken. En ik zie dat daar ook nog eentje. Dus biedt een keer naar beneden gaan, hè.
En hier is er een grab-and-go restaurant. En ik krijg eerlijk gezegd al een beetje honger als ik hier voorbij heel loop. lekker. Het ruikt hier heel lekker. En dan kun je het daar op dat terras hier tegenover benuttigen. En daar is er een heel mooie prop van een vliegtuig waar we nog niks van gezegd hebben. Maar dit gaat wel een leuk plaatje zijn voor een keer een hapje te komen eten. Dus dit is een overzicht van alle eetlocaties hier in Denia en Sebit het verspringt hier. Dus de Sandy Bar heeft pizza's, salades, pokeballs en verschillende dranken. Als Sebit een keer proberen. En we hebben ook 2 reuses schildpadden gevonden hier tegenover een van de horecalocaties. Dat is een groot, hè? Er zitten hier ook rare beesten bij. Moet ik het Ja, filmen hier? ik kan ze niet zo heel goed in beeld brengen. Het zijn zo kleintjes. Het ziet er gelijk uit als het moet me denken aan een spin, maar het gaat waarschijnlijk geen spin zijn. Nee. Een keer kijken als we hier subiet een bordje kunnen vinden wat hier effectief te zien is. Ah, Een kokoskrab. een kokoskrab, oké. Hier zit hier een aan de raam. Het zit hier een aan de raam. Ah ja, die kan ik wel heel goed in beeld brengen. We zijn hier ook overal waar je loopt in Edenia. Zijn er ook zo ingangen naar hangen, waar dan kamers verborgen zitten. Dus behalve dat je in een stuk van het park loopt of in een rode serre, loop je ook constant half een beetje in een hotel eigenlijk rond. Want er zit hier eigenlijk een volledig hotel en verweven in heel dat park. Ik zie wel nog geen kamers in dit gedeelte, maar dat gaan misschien wel subiet toekomen. Maar Er zijn er ook kamers onder water, dus we zien hier bij water. Dus ik denk dat ik ze zie. Ik denk dat ik even kijken. hier zien we duidelijk waar onder kamers zijn. Helemaal verborgen in de rotsen. We hebben wel echt totaal niet gelogen dat dit de grootste tropische kast ter wereld is, want het zijn zoveel plekken hier om te ontdekken. Het is precies bijna een park op zijn eigen. Hier zie je een deur, maar normaal staat die deur gesloten, dus die is niet open. Maar soms moeten we gewoon een keer een deur open trekken om dan gelijk van alles te ontdekken. En dat gaan we nu een keer doen. Oeh. Hier precies Epcot. Zo mooi. En hier is die vis. Oh, je ziet daar zelfs een duiker. Helemaal achteraan. Ik weet niet of je het kunt zien. En die mensen kan stofzuigen. Ik ga een klein beetje inzoomen met de DJI. Oh. Maar hier beneden is er ook iets, ik weet niet wat dat hier is. Het zijn allemaal gaten met palen. Alleen voor palen te zetten precies. Dat zijn die gaten in de grond. Een keer kijken als we zometeen een keer naar beneden kunnen gaan. Maar ik weet niet als dat... het ziet er lijkt niet echt uit dat we er naartoe kunnen. Hier hebben we een zicht op kamers. Daaronder in die rotsen, onder het wandelpad van de bezoekers, zitten er kamers verborgen. Nu, dat zijn kamers die je kunt boeken. En bij de reservaties van die kamers staat erbij
dat je zicht hebt op verschillende beesten, zoals, capybara's. zoals de bekende My capybara's. favorite. Ja, we hebben er eentje gezien. Natuurlijk, als ik nu kijk, heb je zo'n kamer geboekt. Dus die kamer kostte €750, dacht ik. Ja, heel veel beesten zie ik toch niet. Dus Ik heb er juist wel één Ja, gezien we- aan de andere kant. aan de andere kant hebben we wel geteld één capybara gezien. We gaan ze nog een keer verder lopen daarboven, op dat wandelpad. En een keer zien of we nog wat meer dieren kunnen zien. Ik heb gelijk soms het gevoel dat je gelijk in een intratuin loopt, in een soort Ja, momenteel Maar veel planten. met veel planten, veel bloemen. Gelukkig hebben we wel de capybara's gevonden. Ze zitten allemaal samen, grote en kleintjes. We lopen nu in de hangen met de toegang tot de kamers. Ik denk dat het Rockhaven noemde hier. Ja, ik heb eens een bordje gezien met die naam, denk ik. Ja, dat zijn de verschillende deuren naar de kamers. Onder de rotsen of in de rotsen. Met zicht op die capybara's. Natuurlijk, al die capybara's, zoals daar juist getoond, net voor uw terras staan, heb je natuurlijk een fantastisch zicht op die capybara's. Als jouw kamer juist helemaal op het einde is gelegen en die capybara's zitten aan de andere kant, ja, en natuurlijk wel wat pech. Ja. We zitten nu aan de andere kant van de Rockhaven kamers. Daar juist stonden we aan die kant. Dan zijn we hier via een hang naar deze kant gekomen. Die capybara's van daar juist, die zitten helemaal hier aan deze kant. Dus als je een kamer boekt voor capybara's zien en je krijgt de kamer langs deze zijde, ja, dan zijn er hier heel weinig dieren te zien. Normaal moeten er ook nog miereneters en zo bij komen, maar die zijn er nog niet.
Nog zo'n voorbeeld, hier moeten er een soort apen zitten. Die staan hier afgebeeld, maar die zitten er niet. Hier in het midden staat er dan een bord, coming soon. En dat is een standaard bord dat we al heel veel gezien hebben. Die staat erop, binnenkort ontdekt u nieuwe bewoners. Onze teams werken zorgvuldig aan de voorbereidingen van hun komst. Dus ja, heel veel dieren die er niet zitten. Ook hier zou je ergens een soort wolven moeten zien, maar die zijn er ook niet.
Dus we hebben even een nieuwe gebied een beetje rondgelopen en verkend. En nu is het even tijd voor iets te eten. Daar achter ons is het restaurant. En je kunt eigenlijk van alles zelf pakken wat je wilt. Ze hebben ook pizza. Ik heb een pokeball gepakt. Even kijken, dit is een pokeball met kip. En de prijs voor de pokeball was €15,90. En dan als dessert een klein voor te delen. Deze was €4,50. Heb je ingepakt. Een Caesar salad. En dat was Ja, de Caesar salad was €13,50. €13,50. En de colaatjes €3,80. €3,80 voor een cola. Dus samen hebben wij betaald €37,35. €37,35 met 10% korting, ja, met onze jaarpas. Dus in totaal €37,35. Voor alles hier samen van op Savoy's, denk ik. Ik ben heel benieuwd, want een pokeball moet normaal altijd heel vers zijn voor lekker te zijn. Dus ga ik een keer proeven als het wel de moeite is voor te pakken. Dat is niet zo heel veel. Ai. Ik zit nog op aan het einde van de pot. Een beetje van alles pakken. Maar ik proef wel redelijk vers.
zijn op het einde van ons bezoek van Edenia. We hebben juist de serre verlaten aan de zijkant. Dat is like precies ook een soort van een zijkant, inhang en uithang. Als je dan neemt, kom je wel een beetje in een soort van een bouwwerk blijkbaar. Maar we gaan zo even rond om terug aan de inhang te komen van Edenia. Wat vonden we ervan? Ja, op zich is het mooi. Het is een heel mooi project, maar het is alleen nog niet afgewerkt. Dat is wel jammer. Heel veel dieren ontbreken nog. Er liggen ook heel veel zo kabels, lichten die nog ontbreken. Overal plaatsen waar het niet volledig afgewerkt is. We zagen liften die niet werkten, maar blijkbaar zagen we nu op internet dat de verblijfsgasten nog niet aanwezig zijn. Dus misschien is het daarom dat de liften ook nog niet werken. Alhoewel hebben wij in de hangen gelopen en daar zagen wij precies wel housekeeping, kamers kuisen. Dus ik snap niet waarom ze die dan kuisen als er geen gasten waren. Ofwel zijn ze die gewoon nog aan het klaarmaken om de eerste gasten binnenkort te ontvangen. Dat kan ook. Veel onderwater dieren, like die haaien en zo van die toestanden, dat was er ook nog allemaal niet. Die aquariums waren allemaal nog leeg. Ja. Ik vind het eigenlijk nog niet klaar om al gasten toe te laten. Vooral omdat je er ook voor extra moet betalen. Dus het is nog niet helemaal een afgewerkt product. Maar oké, dat komt wel. Dat is ook echt een geweldig concept. En ook op een dag dat je naar hier komt, of als hotelgast en het is een keer slecht weer, kun je zeker een paar uur daar vertoeven. Maar het moet gewoon nog af zijn en de finishing touch. En dan is het wel iets uniek, hè? iets uniek. Ja. En zeker voor België. Ja. Ja, dus we hebben al niet zo superveel in België. Maar niet de volgende keer dat ik ga komen voor weer €5 te betalen. Of zo, alle dieren zouden erin eens moeten zijn. Ja. Want dan wil ik zeker nog een keer terugkomen en een nieuwe video maken. Maar voor nu ga ik gewoon een beetje het huidige gebied van. Ja, maar volgens de merchandise moeten er ook papegaaien rondvliegen en allemaal. Ja, heel veel merchandise voor het nieuwe spel. Ja, met veel dieren die Ja. er in principe nog niet zijn op dit moment. Dus ja, dat gaat wel leuk zijn als het volledig compleet Er is. staan ook infoborden dat Edenia aan het groeien is over de komende maanden. Dus we gaan de belofte van Paradijsa in het oog houden. Ja, En dat het is, is, het is wel een heel mooi project. Het is echt wel de moeite. Het kan alleen maar beter als het volledig afgewerkt zou zijn. dan zou ik zeggen dat we hier de video gaan beëindigen. Ja. Oké, we gaan nog een beetje van de rest van het park genieten, want het is een prachtige dag vandaag eigenlijk wel nog. Ja, voilà. Gaan we terug naar het andere stuk van het park. Er zijn nog mensen aan het binnenkomen die een tijdslot hadden deze namiddag. Het wordt wel drukker en drukker. Ja, Maar het was nog altijd aangenaam. Het is geen vakantie, het is gewoon een doordeweekse maandag. ja. Dus ideaal. Toch heel veel mensen, ik ben toch verbaasd dat er heel veel mensen toch die €5 betaald hebben. Want ik denk niet dat ze allemaal hotelgasten zijn. Die, Ja, ik ook niet. er binnen lopen. Ik ook niet. Goed, we gaan hier eindigen. De ingangspoort die ook ineens de uithang is van het nieuwe gedeelte. We zijn er officieel uit, dus we kunnen niet meer terug. We kunnen niet meer terug. En dan eens, het is wel zo, heb je een reservatie, mag je binnen en je mag er zo lang blijven of dat je wilt. Maar eens dat je buiten bent en je bent buiten je tijdslot, dan mag je niet meer opnieuw naar binnen. Dus denk eraan, als je het wilt bezoeken, zorg dat je eerst alles gezien hebt voordat je naar de rest van het park gaat, want dan is je kans voorbij.